moet je maar eens even kijken. Dan moet je maar eens even kijken. Ja, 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 ja. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Kom je uit, hè? Ja. Met elk beest heb ik een band. Hè, maar het zit erin. Ik vind het hartstikke mooi. Hè, zulke beestjes wat ze weer kalven en het kalfje dat weer bij de mem loopt. En dan zie je dat, ja, daar geniet ik van. Hè, ik had verleden week een die loopt hier in het laad. Die had een kalfje, dat luidde verkeerd om en in. En nou, we waren er vlug bij, maar toch eerst doorgaan. Maar dan heerste hier wel een lichte rouw op mijn plaats, hoor. Dan, ja, dan viel ze zonde voor zijn koeien. Ja, jammer. De filosofie van mij achter die beesten is dat ze moeten alles een keer metmaken. Dus een keer kelje, 2 keer. En dan gaan ze alles mooi maken. Nou, en dan gaan ze naar de slachterij die wij in Sint-Anna gaan. Zo jongens, hè? Wat loop je hem hier mooi? Ja. Moet je maar eens even kijken, hè? Dus maar gauw even kijken, hè? Een lekker koekie. Ja. Ja. Dan moet je even kijken. Is dit nou ook de mooiste periode van het jaar voor een boer? Ja, dat is wel heel mooi. Dat alles een beetje met zit en het gaat eigenlijk weer goed. Ja, dan is het prachtig. Ja, dan is het heel mooi, hoor. Ja. En hoe kan het dat jou een binding hebt met al deze beesten? Ja, ik ben ook zo'n dierenvriend. Dus, maar ze springen wel goed uit. Hè. Deze koe bijvoorbeeld die hier staat. Ja, dit was rekenen, dit is één die zal niet in de slagerij belanden. Deze niet. Die heeft een bepaalde band met deze, dus die hou ik. En kun je het moment ik nog heugen dat je toch bij deze van, nee, die brengt net naar de slag? Nou, deze, dus, ja, je hebt wat een klik. Maar deze Cement bijvoorbeeld, die is ook zo'n goed beest. En die is, verleden jaar had hij een spuitje gekregen van de veearts bij die 23. Maar ja, waren dat vaak daar. En toen waren er een bollen en die waren een beetje waren aan het stro opstrooien. En ik denk dat het een wat agressief was, maar die kwam echt op me aan. En potverdorie, die mem van hem, bij toeval of niet, weet ik niet, maar die pakt die bollen. En best op een horen aan de kant. En ik kon eruit. Nou, dan krijg je alweer een voordeeltje heen. En dan denk je van, godverdorie, nou, dat beestje heb ik toch wel. Ja. Maar die staat er gauw eens op een foto, dan had hij mijn pet op. Ja, dat was ook zo'n aardig beest. Die had hier 3 jaar lang los op het hiem rondop. Maar jou waren even beschermen op dat moment? Ja, dat was ik al, ja. Dat gevoel had ik sterk, ja. Nou, kijk, hier hebben we wat skarrelijn, een nestje met skarrelijn. Bijken hier, deze kleine boef, die pikt er wel eens een weg. En dan ben je aan het werk, dan loopt hij helaas en dan ziet die bek wel van hem, die dikke wang. En dan zeg ik tegen hem van, hey, wat heeft hij daar? En dan laat je hem heel voorzichtig delen en heeft hij weer een aaistol. Hier durft hij aan te komen. Maar kijk, hier heb ik ook een paar nestjes. En daar durft hij niet aan te komen, want die zijn wat dichter bij de koeien. Zo, hier had hij een nestje. En daar blijft bijken wel aan, want dat is te dicht bij de koe. En dan heb ik hem tussenkant ook nog een nestje. Waar we daar die krijgen we ook goed uit. Echte skarrelijn van loslopende kippen. Daar laat ik nog een nestje. En hoe mogelijk, de koe komt er ook nooit op. Dus die pakken we dan ook altijd weer even wat uit. Er komen wel een stuk of 5, 6 dagen bij. Ja, dat is een kleine rakker wat al in gaat, hoor. Ja. Ja. Bijken. Kom maar, Bijken. Kom. Nou, eens even kijken, jongens. Wat lekkers eten. Hè? Ik doe het op deze manier. Dan heb ik wat meer een band met, denk ik, hè? Met mijn beestjes en zo wat. Maar ja, als je het zo doet zoals ik het doe, daar kun je niet van bestaan. Hè? Dus daar moet de slagerij dan weer met deze kwaliteit voor zorgen. Hè? Dat je daar klanten binnen krijgt op een diervriendelijke manier doen. Maar binnen jou dan zelfs ik slachter? Ja. Ik ben zelf ook slachter. Dat lijkt het mij aan de ene kant toch wel nuver. Want jou zegt, ik ben gek op mijn beest. Ja. Ik heb er een boom mooi. Ja. Dat is ook altijd heel moeilijk. Dat is altijd heel moeilijk. Ja. Dan moet je een uitzoeken, wie beslaagt hem, ja.
Zo is het leven. Dus als ze dan alles een keer metmaakt hebben en je hebt er goed op past, je hebt je best gedaan, je hebt een prachtig leven gehad, dan komt de tijd een keer dat we zeggen van nou, deze moeten we naar de slagerij doen. Dat is gauw zo. Ja. Maar je kan er prima mee omgaan? Nou, prima mee omgaan. Ik heb er wel, bij sommigen dan, heb ik wel eens dat ik denk van godverdorie dat ik er even niet verslapen kan. Ja, dat heb ik wel, maar ja. Dan moet het verdiend worden en dan kan ik thuis hier weer wat houden. Geven en nemen. Ja. Zo, ja. Dat is mooi. Ja.